Aan het begin van de Beurstraat vindt men nog het huis De Pauw, de vroegere admiraliteit. Vlissingen was ooit een stad van kapers. Buitgemaakte goederen kwamen hier terecht, vertelt bouwhistoricus Ronald en Broeder. Dit is het gebouw, het huis De Pauw. Een van de oudste gebouwen van Vlissingen. Het is een gotisch huis. We kunnen dat ook zien aan de poort hier achter me. Een poort met een gotisch profiel. En dat is ook eigenlijk waar het om gaat. En we moeten dan praten over zeg maar 1490, 1500 dat dit gebouw is gebouwd. Het jaartal anker 1581 is overigens dus niet het bouwjaar, maar een verbouwjaar. Het is gebouwd als woonhuis voor de baljuw van de Vlissingen. In die tijd een belangrijke magistraat, een bestuurlijke functie, vertegenwoordiger van de graaf, de grafelijke overheid. En wat later, in 1576, 1577, is dit het kantoor geweest, de residentie van de admiraliteit van Zeeland. Oorspronkelijk zat de admiraliteit in Veren, is daarna naar Vlissingen verhuisd en daarna na de reformatie naar Middelburg. Maar in de tijd van de admiraliteit was dit gebouw, dus kantoor, maar ook het achterterrein had toch een bijzondere functie. Want op dat achterterrein werden de goederen van de vijandelijke schepen werden dus neergelegd, werden opgebracht en verkocht. Dat was een lucratieve handel. Vlissingen was tenslotte een belangrijke stad. De staten waren in oorlog, begin van de 80-jarige oorlog. En koopvaardijschepen, de kapiteins van de koopvaardijschepen, konden van de staten van Zeeland konden een zogenaamde kaperbrief halen. En met die kaperbrief mochten ze dus vijandige schepen aanvallen, enteren en natuurlijk de lading als buit opbrengen. Die werd hier naar Vlissingen gebracht, kwam op het achterterrein en werd vervolgens verkocht. Pons gewijs verdeeld, een stuk voor de staten, een stuk voor de kapitein, een stuk voor de bemanning. En dat was natuurlijk een hele lucratieve handel. Dat is dus even de geschiedenis van het gebouw. Daarna is het weer woonhuis geworden. Maar nogmaals, het is een van de bijzonderste en zeker een van de oudste huizen van Vlissingen.